Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Was sweet konaini ina datra oso paramaribo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra fono eknap dei nanga neti di ala yu datra sorbo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hei srefi tawe ko nanga egi siki wagi komitio. Te abu fanuru you kan kara konkruti 1 to 4. Datra oso paramaribo, you sorbo, na sorbo. Terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, ik heet u van harte goedendag. Ik ben aan de Hermitageweg vandaag. Waarom? Omdat de Hermitageweg al jaren zo onbeheerd zit. Ik ga u de straat zo meteen laten wijzen, maar hier al kunt u zien dat er dus, u ziet de auto tenminste, hoe hij rijdt. Er zijn grote kuilen hier, van begin tot eind te zien. En ook de auto's hebben dus veel moeite om hierover te rijden. En wat het nog erger maakt is dat de Hermitageweg van begin tot eind zo een drempel heeft over de straten heen. Er zit dus dan een afvoerbak in het midden. En er zijn dus dan verhogingen op het wegdek. En dat zijn dan dus achter elkaar die heel erg lastig zijn voor de bestuurders. Je kunt op verschillende delen van de Hermitageweg zien dat er dus betegelde stukken zijn. Er zijn gaten, heel wat verhogingen. Ik zal u dus dan zo meteen laten wijzen wat de Hermitage nog meer gevaarlijk maakt. Over de hele weg heen kunt u dus dan ook verzakkingen zien. En dit zijn dus die drempels waarover ik het had. Ik zag plateaus. Meestal roepen ze het een plateau. En oh my god, dit is hem. Je ziet het misschien niet zo goed, maar het is een soort verhoging met zo'n afvoerdeksel daarop. En ja, de auto's kunnen dus niet op tempo rijden. U hoort ook dat die mensen zeggen film de olodrape. Hoe diep zal dit zijn? Laten we dat even laten, want dit is ook pas ontstaan, om het zo te zeggen. Dit was er niet. Ik heb hem dus vandaag gezien tijdens ik naar hier toe reed om te filmen. Dus u kunt zien dat de Hermitageweg slechter en slechter aan het worden is. En wanneer wordt het aangepakt? Dat is ook een vraag. Er zijn bussen die hier voorbij gaan. Trekkers, containers, DAF-trucks, personenauto's. Maar ja, er wordt gebruik gemaakt van de Hermitageweg en de verlengde Hermitageweg. De verlengde Hermitageweg die zit ook, die is nog erger. En mijn auto kan daar niet voorbij, want de kuilen zijn heel groot en ook de verzakkingen
zijn erg. Ik denk dat u kunt zien hoe deze Prado rijdt over de verhogingen heen. En dan moet u je voorstellen wat een personenauto zal voelen. Hier ook een paar delen die betegeld zijn. En u kunt dan de verzakkingen zien. Dit is momenteel de situatie te Hermitageweg. En ook de zijwegen, bepaalde van de zijwegen, de Boeddhiastraat bijvoorbeeld, zit onder water met heel veel kuiltjes, gaten in de straten. En de mensen rijden dus van Hermitage uit, niet omdat het aan hun onderstel gaat. Het is niet een kwestie sinds vandaag, het zit al jaren zo. Er wordt dus labwerk uitgevoerd op de Hermitageweg. De gaten worden gevuld, maar we zien dan nog dat de gaten dus groter en groter worden, of gevaarlijker worden. Ik denk dat u hier de verhogingen wat beter zult zien. Er is één net hier. En dit heeft u dus over de hele Hermitageweg. Het is moeilijk voor de mensen, voor de kinderen, om over de Hermitageweg heen te gaan. Er is ook een gat hier, dat heb ik net gezien. Daar ook een verhoging en dus moeten de auto's helemaal aan de kant gaan om erover te kunnen rijden. Ik zie ook nu een gat hier. En dus wie niet weet, rijdt daar gewoon in. En is aangeraden om dus niet op een vrij hoge snelheid hier te rijden. Omdat u dus zo heel veel problemen tegemoet kunt gaan. Vooral voor uw auto en ook voor uw onderstel. Kijk, de verhoging. Dat was 1. Dat was 2. En zo heeft u dus van begin tot eind van die plateaus of drempels. Goed kijkers, ik heb geprobeerd de Hermitageweg vandaag in beeld te brengen om je te wijzen hoe het allemaal in elkaar zit, eruit ziet. Kijkers, Krishna Lakpat van Kulturu TV vandaag aan de Hermitageweg. Om ook u te wijzen dat u rustig moet rijden bij de Hermitageweg. Zodat u ook ervoor kan zorgen dat uw auto veilig blijft, u veilig blijft en ook uw onderstel geheel intact blijft.
Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 64703/06 870 98312. Attenzo! Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.culturo.com for the generation.